Jonge auto's van net ouder als 3 jaar worden het meer stellen. De merken Lexus, BMW en Volkswagen zijn het populairst bij de dieven. In Nederland ging het verleden jaar haast om 12.000 voertuigen. In Friesland waren 420 auto's stellen. Een toename van zo'n 4% na een periode van meer dan 10 jaar dat er sprake was van een delgong. Het aandeel autodieven wat heel professioneel is, wat ook in grotere groepen opereert, wat internationaal opereert en wat met hele geavanceerde hulpmiddelen auto's steelt, dat neemt gewoon toe. En dat maakt inderdaad dat het aantal gestolen auto's, en met name de jonge auto's, die bij die groep met name geliefd zijn, omdat daar de meeste opbrengst natuurlijk zit, dat toeneemt. Dieven blikken dus intelligent genoeg om dat te slaan. Ze weten de meest moderne alarminstallaties plat te lezen. Bij de autogarages werden ze geregeld van dit soort verhalen. Een vriend van mij hier zijn auto op een mooie Simmerse dag in Utrecht parkeert. Alle beveiligingssystemen hier erop. En toch voort. Dat betekent dat dieven, bendes, alle middelen hebben om in een bewoonde wereld met alle beveiligingssystemen een auto mee te nemen. Het gaat de dieven vaak om onderdelen die naar het buitenland verkocht worden en een soort geld opsmieten. Om bendes te vlug uit te wijzen, wordt adviseerd om bijgelijks met aparte systemen de versnellingsbak of het stuur te blokkeren. Intussen moeten eigenaars en autohandelaars alert wezen op alles. Wij binnen een doelwit van deze bendes. Dus wij moeten heel scherp wezen. Waar zetten wij het spul del? Gewoon heel goed nadenken van wat doen we. En die auto's hierachter jou, die staan je veilig? In principe net.